Ik zou best nog wel een keertje, net als vroeger, in Moerwerk willen wonen. Na het eten een partijtje voetbal in de tuin, de adders langs de lijn. En in december met de hele buurt op jacht, om kerstbomen te razen. Op oudjaarsavond fikkie stoken, voor al die autobanden rook te ven. Hey, hoe kom je daar nou bij, joh? Dat is nog lang niet zo ver, joh. Jezus, koos, dat had je niet verwacht. Zeg, we zijn in het buitenland hier, joh. Kijk, dat ze in Groningen of Leeuwarden op het verkeerde moment... Ach, maar een hoop van die abonnementengeiten die dan weer op het verkeerde moment... Toch niet te geloven, hè? Nou ja, goed, die abonnementengeiten, maar dat is toch niet te geloven. Hè? Maar eigenlijk ben ik u wel dankbaar dat je eigenlijk op het verkeerde moment begint, want dan kan ik ermee ophouden. Want als jullie niet mee kunnen zingen, dan kap ik ermee, hoor. Nou, dat vind ik. Ja, dan kan je wel stil worden, maar dit is zo. Het heet vanavond het verhaal achter de liedjes, moet je er eigenlijk ook wat over vertellen. Want dat liedje O.O. Draag, dat kennen jullie toch wel. Hè? Ik moet u eerlijk zeggen, van, ik heb dat heel erg vaak in mijn leven gezongen. Dat is een jaar of 18 oud. En dan word je wel eens zat om dat telkens maar overal te zingen. Kan je je voorstellen toch, hè? Ik bedoel niet dat ik erop neerkijk. Ik ben er heel trots op het liedje. Ik vind het een geinig liedje. Volkslied van Den Haag. Je kan er ook goed van leven. Daar gaat het. Ja, dat was wel nodig in het begin, want toen liepen we nog in de steunen en werd dat een hit. Toen zijn Koos en ik, dat is echt waar, officieel waar, zijn wij gewoon van dat liedje, zijn wij van de royalties, zijn wij uit de steun gekomen. Dat is toch ongelooflijk, hè? Dat was toen bikkelhard nodig. Tegenwoordig krijgen we er nog steeds geld van, maar nou is het niet meer nodig. Nee, we hebben nou te veel geld. Dat is vervelend, hoor. Net als met dat zaad. Je hebt... Nee, daar kan je om lachen, maar ik heb echt last van dat ik te veel geld heb. Ja, dan wordt het altijd stil, dat kan niemand zich voorstellen. Maar als je te veel geld hebt, heb je hele kleine praktische problemen. Ik zou je daar eentje zeggen, bijvoorbeeld, hè? Pinnen. Bij pinnen. Je weet wat pinnen is, hè? Drie voor je, drie achter je en regenen. Altijd hetzelfde, weet je wel. Ja, en ik moet ook pinnen, logisch natuurlijk, want er staat wel hoop op die kaart, maar het moet er wel vanaf komen. Dan sta ik ook te wachten, wortel te schieten, met drie van die lui voor je. Ben je eindelijk aan de beurt, denk je, hè, daar je die kaart erin staat er. Even geduld, alstublieft, uw geld wordt geteld. Ja, dan moet ik toch tegen die lui achter me zeggen, jongens, kan even duren, weet je wel, het goed. Ja, zonder gekheid, ik ben er echt trots op. Het is een mooi lied over hoe Den Haag was in de 50 en de 60 jaren. Hè. Maar omdat het zo beroemd is geworden, want het is al 18 jaar een hit, heel Nederland kent het ook, wordt overal meegezongen, gaan ze er vaak mee aan de haal en dan worden er vervelende dingen meegedaan. Dat vind ik wel, hoor. Hè, als je bent trots op dat lied, maar dan gaan ze aan sleutelen. Zo, laatst bijvoorbeeld liep ik door Den Haag, hè, en in de verte was een café, kon je horen, en daar kwam dat liedje uit. Want het staat ook op karaoke en zit het hele zootje mee te brullen. Weet je, dan hoor je in de verte... Weet je wel, nou... Dat vind ik wel geinig, hè? Maar dan kom je erbij, kijk je dat café in en wordt het minder. Weet je wel? Hele lage voorhoofden, doorlopende wenkbrauwen, weet je wel. Dan denk je nog, nou ja, die moet ook een liedje hebben. Maar als ze dan hoort wat ze zingen, dan wordt het minder. Hè? Dan zitten ze met z'n allen te zingen. Ah, mooi is dat zonder die brennen. Ah, dat wordt leuk gevonden hier zo. Nou, dan zing ik het helemaal niet meer af. Nee, dan zijn flauwe dingen worden ermee gedaan. Hè. Nee, maar zonder gekheid, ik heb persoonlijk zelf... heb ik vaak een nachtmerrie over dat liedje. Die komt eens in de maand terug. Dan droom ik dat ik oud, eenzaam, kwijlend... in een rolstoel in het bejaardenhuis zit... en dan nog steeds O.O. Den Haag zit te zingen, zeg. Voor mijn één man publiek, dokter Alzheimer. Dus u snapt, ik trek mijn handen er even vanaf. Koos neemt het over.